de afstand tussen de startlijnen en de bopperste tonnen is kwad. Dus het zit mij net vernuiveren dat we hier straks spannende tafereel bij de eerste boeironding maaien. We sjurren op de Kotter de baan C en dat is Indië de baan met 2 boppenwinstonnen, dus 2 kruisrakjes. En daar beginnen de beide gele tonnen de loft in. De startprocedure is uiteindelijk. Ja, en wat is er dan mogelijk hier in deze 5e wedstrijd van de SKS op de Langwarderwielen? Het klassement er op dit stuit even bijpakken. En dan rekenen we de 2 beste wedstrijden. Er zijn in totaal 3 resultaten op papier kwam. Het meeste resultaat mij als goedje aanloeken. En in dat schema leidt Akrum op nummer 1. 2,9 punten. De Lemmer 4 punten op 2e. Grauw 4,9 op het 3e plak. De Zuidwesthoeken die is 4e met 7 punten. De Snekerpan 7,9 op het 4e plak. En Jennewoud is dan 6e nog vlak voor Jereveen met 9. Ja, en hoe docht het tussenschoetje van dit wedstrijdje dan? Langwar. Die vinden we waarom op plak 3 met 23 punten. En dat is toch wel een beetje teleurstellend. Maar die nieuwe skipper aan het helm houdt, Jaap Zwaga op zijn thuiswetter. Die hier vast hopen dat er op dit stuit wat beter voor staat. Ja, we hadden hem vanmorgen even op de radio. Ik zei dat de nieuwe formule de oorzaak is dat het scootje minder hut gaat. En dat wie ik de reden van de skipperswisseling van het Huizemerscootje Johannes Meter, die daar ik het zwerk al dreeuwen zeg. En oerstapt is naar het Huizemerscootje, omdat zij ik van mening waren dat met deze nieuwe formule het Langwarder scootje net meer zo goed presteren kan. Ja, en deze man, Albert Visser, met zijn Lemsterscootje, die doet het eigenlijk heel goed. Al 2 plakjes in de boeze. Lees ik voorlopig in het tussenklassement op een heel knap 2e plak. En wat is er dan mogelijk? Het is dan weer een Schotse lijn dat we een Lemsterscootje als kampioen hier. Maar voorlopig mengen ze hun heel sterk in die strijd om het top. We zien het nog even hoe het waar ze krijgt. Er staat een gemiddelde wind van een treien Beaufort uit het noordoosten. De verwachting is dat hij nog ietsje onhellig zal. Maar het zal net een al te roege wedstrijd worden. Dit in zijn stelling tot Vliedenier. Toen er een 5 tot 6 toen. Skipper zal daar wel blied mee wezen. Vooral ik. We zien het al even hoe dan. Je hebt dus op dit stuk van de Marwe je ze nou varen tot onder de Vageul. Er staat er nou ongeveer 2 hele meter. Daar is de Marl op Jipte. Maar ze komen verder op de Mar. Daarachter bij de Bregen waar je achter onder het tuur straks trosje kennen. Daar zitten nog wat gaten. En vlak voor het scootjesiel is er zelf besloten, omdat er nog wat bulten zitten. Zouden we jaren van Juster in het scootjesjournaal. Dat klopt net helemaal, want die bulten die binnen door de firma Siesling nog vlak strutsen. En het staat daar nou gemiddeld 1,50 meter wetter. En hier hebben we een heel mooi uitzicht op hoe de scootjes relatief zo'n heel dicht bij elkaar op een delzielen. Achter die startlijnen. Druk aan het puzzelen, aan het rekenen om goed uit te komen bij de start. Het is een lietsgebiedje. Ze moeten extra goed op elkaar letten. En hier komt het dan ook een beetje op stuurmanskunst aan, maar ook goed rekenen. Hoeveel tijd heb je nodig als je het tuig aanloeken op gang komen om bij de startlijn te komen. Ja, daar ben ik scootjes die kiezen nog even het romme wetter. Die gaan nou helemaal om de startkotter heen. De hele mannen zeggen we. Die neemt nog even de romte. En overal stiert wel een bemanningslid op de uitkijk.
meisje voor de skipper. Kennen we de del. Omdat het tuig helemaal breed uitsteert. Ja, dan is het voor de skipper soms ook een tour. Hè, om te zien wat er al in vorm gebeurt. Ja, het is hier juist het ik net zo vaak wat vroeger wel eens wat gebeurde. Het kot in het zeil. Het grutzeil van onder een beetje omheen hijsen. Dan weer wat zicht. En je we de voorbereiding voor het 4 minuten schot. Daar wacht je weer even op. Eén bal naar onderen en de laatste 5 minuten voor de start in Langwaar binnen ingaan. We hebben hier net al even over de resultaten van Langwaar. In 2015 winnen ze op 12e punt achter de Jouwer haast kampioen West. En in 2016 gingen ze een jongere plak te pakken. En nou heel stevig op het laatste plak. En dat ze voor de sponsors, het publiek op het thuiswetter toch wel even wat oortje aan willen. Ja, de vensters. Sietse Brouwer. Zijn broer Harm Brouwer voorop. Die doet het eigenlijk verrassend goed. Ze staan voorlopig dan nog wel op het zande plak. Maar als je de punten ziet, dan zit ze er heel netjes bij. Hetzelfde hield eigenlijk ook voor de hele mannen. Keurig in die middenmoord voorlopig halve punten binnen was Karle. Ja, die had de pech dat de Veenhoop net meetelt die wedstrijd. Daar hier hij een prima score. En zo zijn er meer skippen die er toch wat les van hebben. En dan zal ik een aantal skippen met die heel blij binnen dat de Veenhoop eruit hel is. Ja, van ter. Hier we juist er nog net mee kregen in de uitsturing. Dat besluit is juist er jong vallen. Het bestuur had de aanbeveling van het wedstrijd, de jury op de Veenhoop oornaam. En bevestigd dat het net een eerlijke wedstrijd was voor alle skippers. En daardoor is de Veenhoop scrost. Officieel scrost uit de uitslagenlist. Ja, het is duidelijk dat de bemanning in rekken houden met wispelturig waar. Ik zal alle grote Rijn pakken. Gewoon wij betrek wel zilt in shirtjes, in polo's. Maar het waar is wat heen weer. We hadden nodige buikers al aan. Johannes Meter. Vliegen hier dus nog op Langwaar. Nou op het Huzemerskoetje. Met zijn team. Ik hij goed inpakt. En op ziek naar de beste positie. We zitten op 12 hele minuut voor het startschot. En de skippen ziek je hun positie. Bovenin de Zuidwesthoeken, daar komt natuurlijk een hele vloot heen drieën. Ze willen alle keer nog even een draaien meidje en dan voorzichtig gewoon naar die startlijn de taskarrelje. De putsen erachter om te remmen. Die willen direct net te gauw wezen. En dan is het puzzelen. Huzum, die draait hier achter de Lemmerwei. Die wil hem natuurlijk net aantikje. Ja, de Zuidwesthoeken, die leidt er boppen. Laat de fok ik lekker los. Is echt ontremmen. Maar hoe kom je uit? Waar wil je starten? Ja, dan ben je wel ontrem. Maar als je dan al zo heel wie varen, dan kun je met het grutzeil haast net meer remmen. En haal je de gong erin. Dus je moet ik zorgen dat die kop al aardig rucht in de wiel lezen kan. Maar als de lijn er al aankomt, dan moet je wel vallen natuurlijk. Ja, het wordt nou duidelijk al een stukje zenuwachtiger. Het komt alle keer heel dicht bij elkaar. Die willen er net onder rijtje. Akkerum Jere. Met het witte skip helemaal rechts. Huzum. En wat zijn? Ja, die had een gonkje. Die gaat stief bij de startkotterdel. Ja, en het is nog een minuut. Dat is nog wel even. Hè. Je moet er echt net te gauw wezen. Want dan moet je die hele line met je del afvallen. Ja, en daar moet maar om te wezen. Want je leest net in varringsposities zoals wat zijn. Je worden kennen gewoon dwongen worden om heen tot de skippen die eronder lezen. Oeh, en ben ze nou net te gauw? Wat zijn? Die is al druk ontvallen. Die mat naar onderen. Hoors gitter oer de line. En die wil natuurlijk nou even voor deze skippen uitkomen, want die mooie omheen drukken.
Maar wat een gong. En hier zullen we al die scootjes hun posities zieken. Waar zitten de gotjes? Waar kerst nog ruimte creëren? Het is officieel nog een 10 seconden. En hoe komt het mij? Wat zijn? Is die te gauw of net? Hoe komt het met de rest? Ik ken de vierste tonnen net zien. En daar is het startschot. En daar is ook de toeter. En dat houdt in elke orkestvlaggen. De witte vlaggen met het blauwe kruis erin. Dat betekent een individuele valse start. Dat betekent, en er zal nou een boordje voordeel gaan, mooi het noemen erop. Of op de kotter toond worden. Nummer 14 is degene die te betiet over de lijn is. En dan moeten wij even snel in onze papieren waar nummer 14 is. Maar dat zal Griff woord zijn wezen. Want die lag al betiet op het schot. En die zie weer. Ik inderdaad erachter uit het zakje. Ja, dat is dan het risico. Je bent of heel mooi op tijd bij die start. Maar krijgt de betiet, ja dan ben je er pineut. Maar we zullen hem hier nou toch voortvaren. Dan moeten we toch even goed zien waar er nou te betiet is. En dat wordt zijn dat. En je gaat Ljouwert. Opwaai naar de bopperste tonnen. Een kwaad kruisrakje. We zullen hem daar lezen. Het binden Huizemers die mooi boven in het veld lezen. En ik de hele mannen luidt dan een beetje verderop, meer onder in de mar. Mooi uit de start waai. De Veensters. Ik weg van de partij Jere, Bolzert, De Lemmer en Huizem. Maar in zo'n kwaad kruisrakje kan er bij de bopperste ton nog van alles gebeuren. Drachten weer onder de hele mannen. De Grausters. Ik net zo mooi uit de start. En die zullen zich toch wat revancheren willen van de dag van Juster. Douwe Visser van de Snekerpan. Kruistrik achterlangs. Wat zijn? Zuidwesthoeken zit er nog bij Boppen. Jenne Woord, ik toch wat meer erachter. Maar nou hebben we net goed mooi gekregen. Want net als us wie het toch de wat einers die te betiet hoe de finish wierden. Maar bis zij dan weer helemaal onder die lijn terugdoekt. En dat kunnen we misschien straks in het Varewinserak even zien op de track and trace. Maar nou hier we eerst erbij naar de eerste bopste tonnen. Ja, je komt het al aardig tegen bij elkaar. Ljouwert. Dit keer dan nog Boppen. De concurrentie leidt. Meer Gongshield. Zo het dan eens een keer mee zitten. Mij Ljouwert die tot nota. Ja, toch wat een stroef kampioenschap heeft. Willem Zwaga. En die had er een protestvlaggen in. Er is dus blijkbaar toch wat bad in die startprocedure. Of vlak daarna. En lang waar, wie is hij gelezen? Boppe Akkerum. Boppe Akkerum en ik hier ze krijgt de tonnen al in beeld. Dus die wie daar wint al dichtbij. Nou is de vraag, kunnen ze maar onrennen? Daar komen een peer over bakboord aan. Kennen ze daar voordeel? Het lijkt erop dat Akkerum toch weer als eerste om de tonnen is. Maar
Pieter Meter, wat is die op dreef de laatste 3 wedstrijden? Hij was al eerste, hij was al tweede en hier weer als eerste om de tonnen. Maar boven hem, ja, dat is spannend, die zit er deun op. Dat is het langwaarde scootje. Die haast onder het zuil voortvalt van de Bolsward. Maar nou van de andere kant surfen ze daar gebroederlijk naast elkaar om de eerste tonnen heen te komen. Jereveen, die draait der 4 boppen. Die is heger als het scootje van de Snekerpan. Snekerpan voorlopig op het 4e plak. En dan krijgen we hier toch al een beetje een koppositie. Ja, Drachten daar, ik heeg. Ik op gong. Het is een hele vloot, een dikke middenmoot die alle keer dicht bij elkaar zitten. Die maken helemaal in de breedte van de Langewaarderwiel richting de Hegebregen. En daar leidt de tweede tonnenwedse eerst omheen matten. Ja, Grauw wen het echt helemaal voorin, hè? Nee, en besjurren gelukkig dat het hier al hier goed gaat. Want het wie een kwart kuusrek. Maar dat hadden ze al hier met elkaar goed inschatten. Al wat meer rom te nemen als je de stuurboord aankomt. Dat sjurren gewoon Grauw. De tonnen al wat zielt. Dat er een gat valt, werden oor niet kennen. Maar nou ben ik benijd straks naar de beelden dat degene die individueel valt start weer, de nummer 14, daadwerkelijk weer omgegaan is. We sjurren het even weer op de track and trace. Hier sjurren we inderdaad de wat einders daar in het midden al lezen. Ja. Het is het balkje correct dat eruit stekt in het midden. Ja, die eigenlijk wat te gauw en bij de daar start zullen we liggen. ze inderdaad. Dat hier wij kennen we nou prachtig mooi deze beelden. En daar gaat wat zijn. Die dipt achter de lijn. Besjurren daar de denkbeelden. Nou, net een denkbeelden. Dan gaan ze hem hier werkelijk op de kaart zetten. Ze gaan er even achter Del. En dan sjurren we dat ondanks dat ze weer even weer omgaan. Toch weer gewoon mengen in de vloot. Dat had ze net in zijn volle. Tijd scheelt. Maar mij dat hier in dit geval even weer omdippen en dan direct wegstarten? Of maak je echt om de startkat erheen en weer? Of om de boetes te tonnen? Nee, ze mooie de troddelijn dippen. Zolang als de Japanner er nog net in hing, zoals het heet. Dat is de gele vlag met de zwarte stip. En waarom het de Japanner heet, dat weet ik net. Want het had niks met de Japanse vlaggen te maken. Maar dan, wat er wel vaak gebeurt, is dat er nog een peer valt te starten. Dan wordt die vlaggen erin hongen en dan moest net met dippen. En dan moest om de boetes te tonnen. En wat is hier aan de hand met de lemmer? Die hier in zijn eentje nog helemaal bij die boppers te tonnen omhuizet. Maakt het hier een strafrondje. Het had er alles schijn van. Zou die dan een conflictje hebben met het scootje van Ljouwert? Dat zou ik kennen, maar Hij neemt zijn verlies. strafrondjes jaren. Ik net in bij het SKS. Maar het kent wel wezen dat dan Willem Zwagens uit, mochten zij in elkaar in conflict wezen. Van nou oké, er is nou zo 4 achterop. Ik hel je dat vlagje er wel uit. Nou ja, de Lemmers staan er natuurlijk fantastisch voor in het klassement. Die willen helemaal geen risico's en zeker geen niet aftrekbare 14 punten aan de kant hebben. Dus ik kan me voorstellen dat zij kiezen voor deze optie en dan maar op safe in de hoop dat Willem Zwaga van de Ljouters straks het vlagje 1000 uitloekt. Ja, maar het is... Dat zou een logische verklaring wezen kennen. Maar dat is dan een ongeschreven regel dat ze dat doen. Want het is net zo dat zij er maar nou vanuit gaan mooien dat Willems waren dat vlagje er echt uitloekt. De Swan op een tweede plak, zoals het nou lijkt. Prachtig mooi voor ze op dit thuiswetter. En dat zou ik, als ze dat horen kennen, zou het helemaal fantastisch wezen. Maar sjeur hierachter. Dit is wel de top 3 van zelfs. En Jereveen leidt wel het heest. Als ze Gong zielen kennen, zou dat misschien wel net eens raar uitkomen kennen bij die tonnen 2 wedstrijden onderwijs binnen. Ja, het is dan even de tactiek. Wat doe je nou? Gisteren boppen varen. Dan moest helemaal de boetenbocht indwongen. En kan er een gat vallen voor degene die erachter zitten en die erin. Dus het belangrijkste is haast om achter het scootje te blijven. Of de maar er al wezen wijzen dat het helemaal vrij voorkomst. Maar
Heerenveen kan beter even bezietje. Een lietsgatje ertussen te houden. Een lang roemrak naar de tweede tonne. Het veld wordt breed. En dan moet haast de hele vloot naar onderen ta. Naar de tonne nummer 3. En daar begint dan het tweede kruisrak. Dan treffen ze daar, die alwijs werd ze nou zielen, tonne 4. Daar moet ze dan weer omheen roem naar beneden ta. En onderin werd ze strakjes starten binnen ongeveer. Daar leidt nou tonne 5 voor het volgende kruisrak. Dan gaan ze 1 route erop zitten. Tonne nummer 2 komt in beeld voor Pieter Meter. Mijn Bolzert die toch een lietskotje slijn had. En ja, wat ben die man scherp op het heden. Ze zijn alle dagen op het heden als eerste bij die ton. Ja, dit is hun waarlijk wat. En we zullen het even onder de zeilvoering. De fok. Je zoekt als normaal steeds die maakt mooi strak staan. Maar ze litten de wat spanning van die val. Oh, je zult hier wat balling in. Zodat maar dit wat lichtere waar. Dat zeil een beetje meer opballt. Wat meer power erin krijgt. Om maar eens een net gay fris gewut te broeken. En daar toch wat sneller varen te kennen. Dat zullen we hier bij de langwaarders dus net. Dat is even het verschil in tactiek van beide skippen. Maar voor eerst is Langwaar wol de verrassing van de dij op eigen wetter. Want ze lezen op een heel netjes tweede plak achter de koprenner van het klassement, Akkerum. En Heerenveen, ek weer mooi voorin. Sietse Brouwer had het spel toch goed onder praat in het kampioenschap. En er valt zuiver al een gotje naar de nummer 4 ta. De top 3 is toch wel enigszins verrassend. Wielst hier nog druk met putsen werken wordt. Puts is weer binnen boord. De hele mannen. Mooi, ik werd in de middenboord. Of in de midden, ja, de kop van de middenboord kan we duidelijk zeggen op het 5e plakje. Ja, die wordt duidelijk net te dicht op drachten komen. Vandaar het remjen met de puts. Om zo toch beter die tonnen ronde te kennen. Ja, hier wordt er een scootje even tussen prikt. Als er te volle ruimte valt tussen het scootje en de tonnen, dan kun je daar echt weer van profiteren. En dit weer een beetje weer hier in het gotje. Dat is te rom uitkomst. En Ljouwert kan hier zelf kiezen om daar in dat gotje te prikken. En beziek het, boppen het hele mandje te komen. En het hele mandje begint vanzelfs voort op te loeven. Die brengt hem voort. En daar kan deze weer van profiteren. Douwe Visser van de Snekerpan. Maar het lijkt erop dat hij ek omheen wil. Want ek die had Huzem weer vlak achter hem. In die middenmoord is het ja, nou toch wel even spannend om die positie vast te houden. En zou dit dan toch het ierwurren van de Akkermers? Dat zou toch eens een keer een prachtige prestatie mee wezen van Pieter Meter. Ja, het is nog steeds de eerste week, hè? En we zitten nog in de eerste week, dus statistisch dit de houdt er beste zich week? nog onder de regels. De eerste week kunnen we beter zielen. Dat hadden ze al jaren schellen. Maar laten we daar net te vol op hem in praten, want straks gaat het nog tussen de heren zitten. En wat wisselende kampioen is natuurlijk altijd mooi voor het scootjesziel. We zorgen dat ze misschien al wat omheen stutsen om toch te voorkomen dat er geen boppen hun zeil komt en al dekt. En we zullen de Akkerum is nou al wat verder Deljan. Wilst Langwaar er tussenuit skarrelen is en Heerenveen nou dus opscoot is naar de tweede plak. Dat is dan wel sneu voor de tusszielende Langwaarders. Zij hebben misschien dan toch wat te volle risico naam
Hij Heerenveen glippen litten. En die had er dankbaar gebruik van maken. Die had er oerhinnen zielt. En die gaat nou op jacht naar Akram. Dan kunnen we op het track en trace nog even zien hoe de tonnenronding gang. Dan pakken we even de ronding van de hele mannen. Die het drachten de route jouwt. En dan zullen we hem toch een heel eind onder die ton uitkomen. En daar kan jou het in het gatje doeken. En dan moet de hele man al heel hut omheen om hem daar weer kwijt te rijden. Daar lieten ze toch wat een gatje vallen. Dat wordt ik veroorzaakt door de drachters die daar nog weer wat voor zitten. En hier zien we gewoon de vensters die gewoon wij profiteren van dat de langwaarders net scherp genoeg binnen. En Slinger en wat slinger je. En ja, maar dat doen ze al hier maar die track en trace. Maar gewoon net opsturen. Dat wat de bolzetters wel, de Akramers wel doen. En dat gaan ze nooit litten. En daarom is het veen nou voor het langwaardersgoedje. Ik wil zijn. Het bloedt al keer heel dicht bij elkaar. In deze 5e wedstrijd van de SKS 2000 op de Langwaarderwiel. Onderwijs naar tonnen nummer 3. Onderste tonnen. En dan krijg je alle scootjes aansturen. Een kwart kruisrakje in de boppen. En voorlopig kunnen we stellen dat Akram, Heerenveen en Langwaarder de mooiste posities veroveren gaan. Deze hebben ik keurig een gatje er al hier tussen. Dus ze kennen mooi alleen nog de boeironde. En ik ben straks benijd wat er achter u gebeurt. Want deze boten die draaien straks in een richtje om die boei heen. En dan kan het zo wezen dat we hier een scootje als de Zuidwesthoek erachter leidt. Een gatje vinden kan. En in één keer samen 3 of 4 plakken pakken kan. Helemaal linksboven in beeld zien we de Lemmer, die dus helemaal achterom leidt. Die had nou wel de vrije route. En die kan nou profiteren misschien van al die scootjes die met elkaar ontloeven binnen. Om toch weer wat afstand goed te matchen. Pieter Meter als nummer 1 in het tweede kruisrak. En die had toch al een gatje te pakken hè, bij het vensterscootje. Maar dat hier er juist direct met de snekerpan. Dat is nog geen garage. Nee, en we hebben ik gewoon dat veen juster ik goed op dreef wie het enigste scootje in feite dat een heel einde voor een skarrel is. En die leidt nou al op een tweede plak. En dan hebben we de hele mannen. Die het hem echt meldt. Die blijft er goed dicht op zitten. Klaas Westerdijk, de nieuwe namen in de scootjevloot. En we konden straks constateren dat we vliegen hier nog 2 skippers hier met de naam Rijga in deze vloot. Maar Dirk-Jan en Alco binnen intussen beide net meer actief in het kampioenschap van dit jaar. En deze skippen hier achter het drachterscootje binnen al je met verboen. Dat betekent dat hier de eerste aan de binnenkant van de boei de rom te krijgen had. We zullen ze nou draaien. En al die oren mooi pas draaien. Als één voor één naar de boei daarin. En dan zullen ze heel weer komen. En is er nou ook één die ervan profiteren kan om in het gat te doeken. Ljouwert zullen we. De Snekerpan komt erachterom. Huzem volgt. Dat moet grauw wezen. Die het daar achterom sluit. Ja, ze moet al even voorzichtig. Wacht je op haar positie, op haar kans om erin te draaien. En alle keer zullen ze beziekje om bij de ronding van de tonnen boppen het scootje voor haar uit te komen. Zuidwesthoek doek erin. Ja, zit echt wat meer in de achterrij van de middenmoord deze keer. Auke de Groot. Maar er is geen één scootje wat hier op avontuur gaat en beziekert dat gat in te doeken.
Ze binnen al hier oesa voorzichtig. De Grauwsters in het achterrein. Mooi de Zuidwesthoeken achter hem aan. Daarachter wil het zijn. En toch, ik wil weer wat teleurstellend, de Jenne Woordsters. Ja. Dat zal Gerhard Pietersma ook wat oors betocht hebben van hem hoor. Want hij zit nu nog maar correct voor de lemmer. En die had al een extra rondje gedraaid en is helemaal achter ons sluiten. Wils de wien net oerhaatje. Het is zuiver wat minder warm bij tijden. Het gaat heel sterk. Oeh, zo, je wordt al bezocht om er nog wat. Hij mij hem net onrijdt. Hij kent er achter de held, denk ik. Ja, maar kennen. De Woordzijners, ja, die gaan gewoon oerstag ligt het wel. En dan moet je ik nog rond te hebben. Dat wie ik nog maar kielen. Koelie gekregen. Ik denk dat Jenne Woord mij gaat. Ja. Ik Jenne Woord voor het oerstag. Boppen de Zuidwesthoek uitzenden komen. En dan zal de lemmer er wel voor kiezen om hem nou terug te zetten. Wils de eerste scootjes onder de onviering van de Akkermes al harst op waai binnen. Naar de bopperste tonnen. Het bin zoals het zijn, kwarte kruisrakjes. En daar zullen we de dragsters die ik een orenslag bezietje om toch maar wat op te helling. En de Akkermes ben ondertussen alweer om de eerste bopperste ton, of de tweede bopperste tonnen heen. De boei nummer 4 achterna zitten, terug Jervin de Gerben van Maan. Dan kan ik zien hoe dicht, of hoe liets de kruisrakjes binnen. Dan hoe moeilijk het ook is om daar een onval in te plaatsen. Je zult heel weinig variatie in zitten wat je dwang kennen om er voorbij te komen. Pieter Meter van Akkerum daar helemaal boppen in beeld. In het roemerrak weer naar onderen. En hij komt er zien de scootjes die nog gewoon het opkruisen binnen. In dit geval Grauw en de Snekerpan. En Jereveen daar weer boppen in achtervolging op Akkerum. Ja, de Snekerpan die kent er precies tussen terug. Maar in dit snelle stikje met het kruisrakje en dat Vaderwienserak, daar is net een hele protte ruimte. Dat zijn kwarte eindjes. Maar deze twee mannen hebben al een behoorlijke voorsprong op de noemeterijen hier. Dat god is wel behoorlijk oproem. Huzum en de hele mannen. Wil ze daar lang war in het midden joggen. Maar vlak daar weer boppen, toch het scootje van Ljouwert. Ja, dan is nou wordt de Zwan opfretten Trodelieuw. Die draaft er oerhinnen en zak je ze toch langzaam gewoon achteruit in het klassement. En dat is het plaatsje wat we juist ik zeggen. Want jog eens even naar Grauw. Die draait hier om een tonnen heen en die had je dus een geweldige slag maken in dit kruisrakje. Want Maar die pakt hier zo 3, 4 of 5 scooters. Maar is dat al hier reglementair? Ik zag daar de fokken klappen en ze kwam hoe steward voor die Skippendel. Ik zie nog geen beweging, manoeuvres op de orenskippen, dus het liep dat ze er voor elkoeten, maar daar had ze toch een prachtige slag maken. En Ken langwaarde tonnen. Ronde zonder hem te rijden. Die had er echt moeite verdwaan. En die had les natuurlijk van Ljouwert die de boppen leidt. Ja, daar zit er genoeg ruimte tussen. Daar leidt het net om. Maar ze kwamen toch wat in de knoei. En wat gebeurt hierachter? Valt er dan nog een gotje? Waar zit de hele mannen? Kan die hem daar nog tussen prikken? Zoals het nou lijkt, lukt dat gewoon.
toch een prachtige manoeuvre hier van Klaas Westerdijk. Jair, nou lees je wel onder die turen, maar ja, hij is er wel bij. En dan had Grauw in één haal in een heel kwart cruiserakje waar wij van zeiden, daar zal nooit z'n volle in zitten, in één keer 6 plakken pakt. Knappe prestatie van Douwe Visser van Grauw. Dit in één keer opzet naar het derde plak in de tussenstand. En laten we net vergeten, Ljouwert meldt hem nog altijd heel sterk in die voorrij hier op het vierde plak. Langwar intussen vijfde. En dan Huzum, de hele mannen. Starum, het zit al een keer dicht bij elkaar. Hoe komen die uit deze ronding mee? Snekert Pan. Zit er echt tussenin. En in één keer wat meer wien. En daar profiteren deze bopperste scootjes van. De Sjurret onder wolken. Daar komt wat wien uit. En Jenne Wout had een mooie broes voor de kop. De Grauwsters. Hij had het weer te pakken, Douwe Visser. Maar er is een gotjeslijn. 2 scootjes rennen er echt uit. Dat binnen de Veersters. En dat is het scootje van Akkerum. In het Roemerak onderwijs naar tonne 5. En tonne 5 die leidt weer onder de startlinie. En dat zo betekent dat ze daar weer een cruiserakje in gaan dadelijks. Alle scootjes vlak niet kunnen kwar. En alle keer zijn ze bezieken om het beste uit te komen bij die tonne 5, die onderste tonnen. Deze beiden hebben de vrije win, de vrije positie. Maar die middenmoot die is grut. En had je maar één toekenslag 5, 6 scootjes in heli kennen, dan moet je er heel goed op denken, dan kun je ze misschien ook weer verliezen. Ja, deze eerste slagen, die eerste boeiroening, de tonnenrondingen waar je nog zat dichtbij elkaar zitten, is zak cruciaal voor de wedstrijd om dan er al een beetje uit te komen. En dan zorgen we in één keer dat de Huzumers oer Ljouwert heen binnen. Hier gebeuren dingen die wij haast net in volg je kennen zo snel op onze camerabeelden. Het betekent misschien nog een licht beetje dat we de lijn net precies zorgen, maar het weer natuurlijk wel zo dat zowel Ljouwert als Jaap Zwaga van Langwaard er even helemaal voor de heer leiden bij de tonnen. En er een aantal mooi volle snelheid onkamen. Het volgende cruiserak voor Pieter Meter van Akkerum. Weer als eerste om de tonnen. Maar vlak daarachter Sietse Brouwer van het Jereveen. Weer een sterke wedstrijd van deze debutant. Hij viel hem lekker op de gerben van Maan. Hij presteert heel constant, heel dit in het linkerrichtje ontnota. En dan kunnen we nog even zien op de track-and-trace systeem wat er nou strakjes gebeurde met die goeie slag van Grauw. Grauw hier, die had hem blijkbaar heel, die had het oordwat om hem ertussen te prikken. Hij leidt door stuurbord. Maar scoort het in als genoeg ruimte en als ik het zo zie, dan is dat ik zo. Had de goede goknaam op tijd oerstaggang de kwarte lijn zocht. En die gok is fantastisch goed uitpakt. Ja, die orenskoetjes zijn waarschijnlijk dan jeder bij de boei oerstaggang. En heeft eerst een stuurbordslag maken te wiels. De Grauwsters wat verder oer bakboord trokgang binnen en toen die stuurbordslag maken. En daar gaan ze in één keer het hele veld pakken. En een prachtige prestatie om zo in één rak 6 plakken te pakken.
En daar zien we de Zwan alweer. Van een mooie tweede plak. Al redelijk achter in de middenmoot. Dit zou toch wel heel spietig wezen voor de Langwaarders op hun thuiswetter. Maar Grauw rent ook bij die middenmoot bij, hè. Die creëren echt een stuk ruimte. Zit nog wel op eerbiedige afstand achter de nummers 1 en 2. Maar had heel mooi vrij zielen. Hij profiteert optimaal van die goede tussenslag. En meldt hem weer in het front. Ekdouw Visser van Grauw zit er ontnota prima bij in het klassement. 4,9 punten. Voorlopig dus een derde plak in de competitie. Maar ik denk, Freek, dat de skippen die nou zowat 1 en 2 en 3 lezen, ik 1 en 2 en 3 in het klassement staan. Dat scheelt was, denk net alles. Of de Ja, maar uitzondering van de Lemmer, hè. De Lemmer schiet nou 2 en die leidt nou laatste. Ja, maar de koprin is nou Juwet in Langwaar. Jereveen die meldt zich nou ook in de top 3. Ja, die doet hele goede zaken. Maar we zijn nog een ziel. We nemen nog geen vastkoud op de uitslag. Nog steeds het rode vlagje bij de Ljouwerters. En we zouden heel benijd wezen. Zie waar dat is. Tot nota weer alle protesten in de commissie. Maar ik kan me dat nou haast net voorstellen dat dat Juwet er nog gewoon is. Langwaar. Ja, elke route zak je ze 1 en 2 plakjes naar achteren. Spietig voor die ploeg. De man van Jaap Zwaga. Want wat willen ze graag voor eigen publiek zien laten dat ze wel degelijk goed zielen kennen. En voorlopig had er een man als de Sneker Pan en wat zijn en neem maar op, had er toch heen de Lemmer. De Lemmer, die trouwens een heel lijn alweer naar voren skarrel is. Want de Lemmer leidt alweer achter de hele mannen. In die middenmoor. Dan had Albert Visser van de Lemmer toch echt een goede slag dien. Ja, en zijn broer had het wat minder dien. Douwe van Snits. Want die wie bij de eerste boeironding wie die nog als 5e om de ton heen. En ondertussen vaart hij net z'n 4 van het achteraan al op het 10e plak. Dus die doet het wat minder als Juster. Ja, dat wordt. Bij de boei gelijk. Ja, achter elkaar omvaren had net zo volle zin. Opmerkelijk dat er dan toch in die kwarte rakjes zulke wisselingen plak vinden kennen. Ja, het is zeer bijzonder, maar het een heel soort met boord-on-boord situaties te maken. Hoe kom je daaruit? Wils Jereveen aan de tweede route begint. En nog altijd in de achtervolging is op dit scootje. Dit scootje. Dat scootje dus. Akkerum die toch een behoorlijk eind verder voorleidt als niets krijgt. Pieter Meter die had het spul goed onder praatje. Ja, Sieterse krijgt nog een hele minuut tussen. Hij had zijn voorsprong verdubbelen op het veenste scootje. Kijk, opmerkelijk dan is dit blijkbaar toch het waartype wat hen het beste leidt. Ik weet dat hij een keer kampioen geweest is. In een kampioenschap werd het eigenlijk toen in die 14 dagen amper boven windkracht 12 west is. Die won toen. Maar dat is al heel lang lang. Maar dat weer al een teken dat ze bij Lichtwaar prima presteren. En het is wel Lichtwaar, hè? Ja. En zoals het nou ligt het de komende dagen ik net echt het beginnen te waaien. Dus je zult zeggen een mooi vooruitzicht voor de Akkermers. Grauw onderwijs naar de bopperste tonnen. Dus die begint ons in tweede ronde. Kreers op het derde plak. Nog wel wat afstand naar Jereveen zelfs, maar ook naar de achtervolgers. Ja, en als je Douwe Visser er rond te houden, dan is het wel een poelbetoer om weer om te pakken.
Ja, maar ja, god, het is een wisselend beeld de hele tijd. Juster een miskatting bij de ton. En hij komt er net meer om te pas. Hij had net zien, het had er 2 plakjes pakken kennen, maar verder kamer net. We zeggen dat op grauw met Douwe Visser. En nu zit Douwe Visser weer in achteraan. Dat blijkt maar weer dat die vloot heel dicht bij elkaar uit. De Huzemers. Oer stuurboord. Ja, het oer bakboord. Ja, denk je het kopkal wat omheen, maar een kopkal linnig is net genoeg. Wat doet Ljouwert? Ja, die mooi trossielen. Maar hij kiest ervoor om moest te gaan. Ja, Huzum kan hem correct voorblijven. Dat is hun geluk. Ze draaien boven hun. Pakken de eerste win weer en kennen die hier het geluk mee. Dat die correct 4 nog. Nou, dat zijn risicovolle manoeuvres, want je hebt niks te vertellen. De Ljouwerters kennen er gewoon verkiezen. Zeg de Zuidwesthoekers daar weer in. Ja. En dan had Ljouwert... Dan wordt Oer Ljouwert hinnen. En dan hebben ze dan toch last van die manoeuvre die ze dan hebben met Huzum. Dat kost het snelheid. Ja, je had net alleen nog te maken met de scootjes voor je, maar die zelden achter je vanzelf. Ja, we zeggen hem twijfelachtig wat omheen gekomen. De fok wat langer invallen, net de gong horen om in één keer vol hoe start te gaan. En dat kost het natuurlijk een heel soort snelheid. En als er dan een skip aankomt wat al eerder hoe startgang is en op volle snelheid krijgt als de langwaarders nou op die ton aankomen. Maar wat gebeurt hier? Ken dit? Langwaar. Had er genoeg gong. Is er 4 genoeg voor? Ik denk het al, ja. Ja, deze route in elk geval nog wel. Maar een heel soort oer hier er net. En daar hebben we de Lemsters al. Ja, die maakt je toch een indrukwekkende opmars, hè? Echt helemaal achterom lijnen ze strakjes. En in die eerste route nog een best naar voren scharrelen. Albert Visser. De nummer 12 van het klassement ontnota manifesteert hem weer voorin. Maar kinder gerust zielen. Is dat protestje in hem? Hing het hem dat nog boven de holle? Want dan kun je verschrikkelijk hut door de mar heen vliegen. Maar het kan al je voor niks werden. Maar dat weten we net. Dat is speculeren. Akkerum alweer helemaal onderwijs naar de andere kant van de Langwaarderwiel. Jereveen daarachter. Toch behoorlijk wat skiplengtes. En datzelfde gat zit ongeveer ook tussen de Vensters en Grauw. En dit gat ligt het nog wel groter naar de middenmoot. Met Huzum nou toch ruimte creëert had hij. Ze zijn bij Ljouwert Wijshield. En de Zuidwesthoeken en Ljouwert die zijn nog een beetje aan het sparren. Ljouwert had toch weer gong kregen en de Zuidwesthoeken kenden nog net echt helemaal oerheen rennen. En dan Langwaar. In de achtervolging de Lemsters, de hele mannen. Jenne woord beziek het onder het hekje. Wat zijn Drachten. En dan pas de Snekerpan. Douwe Visser van Snits. Vliene hier nog naar een kreeg derde plakje thuis hield. Doe waard Douwe Visser van Grauw hier de winnaar. Voor Pieter Meter, die toen ook al heel goed hier. En Albert Visser van de Lemmer weer hier vliene hier de nummer 4. Ja, en de Snitsers die hebben al een boeze vol met punten. Op Grauw woe het ik net. En deze komen het onweer, deze punten die er nou bij komen. Mochten ze natuurlijk op dit plakje blijven. Jereveen maakt al een beetje omheen. Dan kunnen ze de ton in één keer om. Dat matslagje als ze er nog gewoon horen. Ze snijden hem vrij strak om, hè? Ja, ze hebben net volle oer. Net volle oer. Het zwet zit er hier ik net heel diep in. We sjuggen ik hoe het skip komt het zoals het heet. En eerst wordt de grutskoort losgooid.
De fok houden ze nog even aan om het schip uit eigen beweging draaien te laten. Het roer zat min mogelijk achterhoed. De west achterhoed, als zullen we dat hier wil gebeuren. En het schip op hun zeil draaien laten. Maar ze redden het op. Maar eigenlijk pakt ze toch wat extra meters. Nee, de meters zijn net zo belangrijk. Het gaat vooral omdat ze hem toch al bezield hebben. Ik bedoel, ze komen ik op een bezielde ton aan. Voornamelijk gaat het erom om de snelheid in het schip te houden. De eerste beide scootjes om die tonnen. En Grauw daar vlak in de buurt. De noemer draaien om het nota. Douwe Visser van Grauw. Maar is de wie nou ze draait? Het liep het er wel op. Want in ze krijgt, nee, hij is toch wel wat noordoostelijk bleu, maar goed, ze krijgt volle rommer naar deze boei 4, naar boei nummer 2. En nou zullen we die scoort en toch redelijk strak ongesteen hier. Nou die ton, ze hebben hem zelf. Wat ozielt die boei om? Het liep het er toch op dat er een lietse skifting in de wie zit. Wat is er nog mogelijk hier op de Marbi Langwar? In dat, ja, toch wel wat eigenaardige wedstrijdveld wat ze hier uitlijn hebben. Het is wat ongebroekelijk, 5 ton, dat zullen we net vaak, hè, in de zielerij. Nee, dit is om de romte op de mar wat te benutten. En wat meer afstand te creëren voordat de schip het cruiserak ingaan. En dan is dat voornamelijk de eerste routes onderhouden. Ja, er is hier al wat gebeurd op een mar. Druk, baggerwerkzaamheden, et cetera, et cetera. Had de organisatie, de commissie hier daar toch wat meer speling kregen bij het betinken van een route? Ja, het is zeker. Nou, het is meer speling. Ze koen natuurlijk hoe de hele mar wil zielen. Alleen het is vooral de skippers, denk ik, dat die je blieft met midden. Met deze windkracht is dat wat minder belangrijk. Maar als het je waait, dan en dan mast met deze scooten oor het onjeppe wetter heen, met een volle snelheid, dan ben ze gewoon haast net te sturen. Daar rennen ze gewoon uit het roer. Ja, zo kun je het heel mooi zien. Akkerum, het Jereveen Grauw en dat Huzum, toch heel knap, hè? Op het vierde plak. Die werd nou dan toch Starum erachter te horen. Starum dan eindelijk voorbij Ljouwert. En Ljouwert werd Boppen Langwar. En de Lemmer, die zit er gewoon weer deun achter. En houdt alle opties weer iepen om toch naar voren te kroepen. De Lemmer die had er alle belang bij voor zelfs hier een goed resultaat deel te zetten. De Grutske nummer 12 van het tussenklassement. Haar meeste wedstrijd ontnota is een 5. Nou ja, dat wil ze graag onderblijven vanzelf. Ja, en dan zien we toch dat die wien verloren is hier. Ik hier al wat een inschatting. Wie dit ze krijgt gewoon een hele wiense rak. Nou, in één keer is de boei net meer bezield. En komen de skippers hier daaronder, die moeten gewoon nog een slagje omheen maken. Of hebben ze de boei wat verlijnd, maar dat gaan wij net zien. dat hebben wij net Maar zien. die mogelijkheid hebben ze wel. Ja, dit wordt nog even spannend voor een paar scootjes. Want die tonnen moet wel aan de goede kant ronden worden. Ljouwert, die kan mij een opzitterke de tonnen in één keer nog aan. Kost misschien wel wat snelheid, maar die kennen hem tenminste nog ronden. Want daarachter, Langwar, die had er meer moeite mee. En die kan wel eens raar in de verdrukking komen nou. Ja, nee her. En die beziekt het misschien ik. Of gaat oerstag. Oh, Langwar. Dit redde je hem net. De Lemmer scoot alweer een plakje op. Is nou ek Langwar voorbij. Langwar die hier helemaal in de vernieling komt. Totaal verkeerd bij de tonnen. Alle gong uit het schip. Ja, ze kennen eigenlijk net oerstag. Dat is lastig.
Maar ja, om hem te helden, de gong is er echt eerlijk wat uit. Ja, maar Maar als ze zat trooskarrelen, dan kan het krek. ze helden de ton, maar Sjurger, het kost ze meters. En de orenscouten zielen er sa oerhinnen. De lemmer er al oerhinnen. En ook dit scootje zal boven oer lang waar hinnen denderen. Want deze die kennen op volle snelheid er oerhinnen. De hele mannen, ze lezen straks vol onder de turen van onder het tuig van Langwaar. Maar sluiten we mooi aan bij deze middenboord. En hoe kwart de rakjes dan ik binnen? Er kan een hele protte barre op een paar 100 meter. Nou ja, en vooral als het Sam van Roringen niet één keer in de wien krijgt. Want die is inderdaad, in die het nou helemaal draait. En laat het kruisrakker heel de zien. Ik ben benijd wat de organisatie hier nog mee doet. Worden er nog boeien versleept. Want dan kunnen we een heel mooi lang kruisrak krijgen. Oer de hele langware wielen hinnen. Want nota blijven alle wedstrijdtonnen lezen wat ze lezen. Wordt er dus gewoon terugzield. En is er nog altijd Akram hier in het midden. Die het vrij voor koers zet op de bovenste tonnen. Met een groot verschil op het Jereveen. En die lezen we roem voor op dit scootje. Wat nou om de tonnen heen zal. Het Grauster scootje. En dan is het maar te hopen dat die wien weer wat waarom draait. Want oors zit er tactisch weinig meer in deze wedstrijd. Dan wordt het een lange slag, oerbakboord omheen en een kwartslagje waarschijnlijk naar de Tonta. En dat zou spietig wezen voor de wedstrijd. Douwe Visser van Grauw, die had de jas al uit. Die had het net mee gehad. En dus ik dwaande mij een mooie opmars van zelfs nee, toch wat een matige start. Maar dan gaan ze hun prima uitrijden. En de Huzemers. Die doen het eigenlijk heel knap. Lees ik gewoon op het vierde plak. Johannes Meter. Vliene hier nog skipper van het scootje van Langwaar. Nou dus bij Huzem. Adviseur Beint Kramer. Die man die doet eigenlijk prima zaken hier. Ja, dit wie al van tevoren al de verrassing, of de verrassing, wat de verrassing worden zou. De oerstap van de oudskipper van Langwaar. En op nou het Huzemerscootje. En ja, dan kunnen we toch stellen dat de eerste weken ze aardig aan de verwachtingen voldienen ha. En het Huzemerscootje weer in de middenmoot zielt ha. En dit is de Grutte middenmoot. Lemmer helemaal links. Borsijn helemaal rechts. En al die scootjes ertussenin al keer dicht bij elkaar. Dan had de hele mannen daar toch wel een gotje gecreëerd. Zuidwesthoeken knap op het vierde plak. De hele mannen op het zesde plak voorlopig. Ik denk dat Lemmer daar nog ergens tussen zit, Mat. En dan de hele mannen komt. Maar die ben wij even kwijt. En Sjug inderdaad net volle sprake meer van een groot kruisrak. Ze kennen haast van die onderste boei. In één keer naar die bopperste boei zielen. Ja, en dan maakt nou toch de commissie eens even in de baan om de baan oors te lezen. Of vermoeden ze dat het weer oors willen zijn? Nog geen actie. De startkotter
zullen alles goed in de gaten houden. En mocht het zo wezen dat die wien echt een hele oren richting krijgt, dan had ze het voeg om de wedstrijd tonnen te verliezen. Het is natuurlijk wel zo dat de haast in ieder rak een scootje zit. Ze mooie pas alleen nog maar die tonnen beginnen te verslepen als er geen één scootje in die baan zit. En omdat het zulke kwarte rakjes binnen zit er haast de hele tijd wel in. En het kan wel, maar dan moet ze een snelle actie ondernemen om de boei te verliezen. En moeten ze wist wezen dat die wienskifting ik langere tijd staan bleef. Nou is het geluk dat er 5 ton lezen, dus dan kun je vast mee in beginnen. Maar het is wat ingewikkeld. Daar is de hele mannen. Wel degelijk wat afstand nam. Knap naar het 5e plak daar. En de lemmer die wrakselt er nog met Ljouwert in die middenmoord. Maar hoe groot is die ruimte? Waar zit het dichter bij de tonnen? Ja, daar is de lemmer. Die zit er wel degelijk aan de goede kant. En dan moet de hele mannen toch ontsluiten waarschijnlijk. De lemmer en Ljouwert. En daar in de vierde de hele mannen. Die hoopt het misschien dat er met gong eromheen kan. Deze scoot ben al hadden de beide de Giekhoer een orenboek lezen. Dus de stuurboord en de hele mannen bakboord. Maar deze skippen binnen binnenschip. En de hele mannen moeten ze er keurig tussen zitten. En dat geldt ik voor die scootjes die erachter komen. Als hij er net voor de el komen kan. Dan liep het er toch dat de hele mannen tactisch een iets mindere keuze maken had. Want hierachter zit ik weer. Nee, ze komen nog wel voor de woord zijn en de langwaardersuits. En ze gaan gewoon. Dus het is net onmogelijk dat ze hier echt Ljouwert nog bij de klappen pakken. Maar is die gong genoeg om echt onder die tugen uit te komen? Ja, dat liep het wel zo. Ljouwert en de hele mannen in gevecht, maar de lemmer daar alweer voor. En de lemmer doet dus prima zaken na die valse start, na dat ongelukkige begin. De situatie mogelijk echt met Ljouwert, die wij net zien hebben. Maar het hele mandje ondertussen een reetvlagje in het wand. En wij weten net waar dat gebeurd is. Maar de hele mannen, mooi een protest in het wand. En dan ben ondertussen de eerste fjouwer om de bovenste tonnen heen. Akkerem is op kop. Vergrutje haar voorsprong op het vingerste scootje wat. De Grausters daar weer met hetzelfde aantal schipslengtes erachter. En Huzemers was vierde om de ton heen. Wat zijn Drachten in de achtervolging. Nog altijd daarachter de Snekerpan. Die had het joh toch dreig. En dan had hij toch een grillig kampioenschap ontnota. Die ene daar voor, de andere daar weer achter. Hij zal net tevreden wezen. Nou, binnen Snitsers mentaal hele sterke zielers. En zullen zich net van de wies brengen laten. Toch een wat mindere wedstrijd. En de wedstrijd is nog net voorbij. Ondertussen ben we een dik uur aan het ziel. Ja, ik Douwe Visser had de jas al uit. Ja, en nu hebben we een heel fraai plaatsje. Maar om kop, Pieter Meter, voor het lapje bij Akkerem.
En dan een hele lange rits de achtervolgers erachter. Sintje op een fok. Knalt eruit. Prachtige kleuren. Ja, en dit had er eerder mee maken. Jenne Wout. Hoe er extra heerlijk zielen naar de finish daar. En hier zullen we dan wel activiteiten bij de tonnen. Hier wordt een wedstrijd tonnen oppikt en verlijn. Want ja, de wien is toch nou zo'n eind draait. Dat het een heel oorsoort wedstrijd wordt. Ze zullen bezieken om er toch weer wat christelijke kruisrakken in te lezen. Hè? Ja, dit zakkoert net trok in. Dus willen we een mooi slot van de wedstrijd hebben, is dit een wiesbesluit. En het kan in feite nog alleen maar mooier worden. Want een lang kruisrak, wat nou ontstaan gaat, over de volle lengte van de langware wielen tot boppen aan de sneldik daar haast, kan alleen maar mooiere tactische beslissingen opleveren dan zoals er nou zield wordt. Sietse Brouwer. Consolideert zijn tweede plak achter Akram. Wiels Akram ondertussen alweer om de bovenste tonnen heen is. En daar hebben we in Jenne Wout. Die had ik een tussenslagje maken, want die leidt nou in achter de lemmer. Voor Ljouwert, ik voor de hele man in Jenne Wout, Gerhard Pietersma had dit rak broekt om een sprongje te meidjen. Ik denk dat hij trouwens 4 plakjes naar voren skarrel is. Hou ze in de gaten. Ja, zielig is ze vanzelf wel. Hier een stroeve ging hier in Langwaar. Maar hij meldt hem nou toch weer meer naar voren. Langwaar helemaal aanzakken. Zit nog correct voor de Snekerpan. Dat dan nog wel. Maar oh, wat schande voor de groep van Jaap Zwaga. Dat ze die mooie startpositie net vasthouden konden. Ja, we sjurren en er moet wat gebeurd wezen. Het zo kennen tussen de hele mannen en Jenne Wout. Als dat het vlagje betjut van de hele mannen. Want ken ik nog de Ljouwerters West hebben. Want de hele mannen zakken 2 plakjes aan. En Jenne Wout schoot 2 plakjes omheen. De fok de loert. De loert erin. Op de bomen hing je. De druk erin brengen. En zo volle mogelijk breed te pakken. Dat jouw gong. Hier kan de loer er weer uit. De vak de orenkant door. En Huzum kan die dan dat mooie 4e plakje vasthouden. Bovenin is Akkerem alweer dwaande naar de volgende tonnen. Jereveen daarachter. Grauw de nummer 3. En Huzum hieronder. Op een mooi 4e plak. De noemers strijden, consolideren hun voorsprong. En ik, de onderlinge verschillen, bleven precies een minuut. En die scoren dus ik net op mijn koring. Johannes Meter. Netjes om die tonnen heen. En op jacht naar Grauw. Zou er nog meer in zitten voor de Huzumers. Want hier is het moeilijk wijkom. Ljouwert, de hele mannen, wat zijn Drachten. Langwaar, daar nog weer achter de Snekerpan. En Jenne Wout viert deze groep aan. Maar er zit al een aardig gatje. Maar Lemmer die je toch weer bij Weirend.
Zou er dan mogelijkerwijs nog wat inzetten kennen voor de lemmer? Of is dit god dan toch te groot? En wils ik zei dat de onderlinge verschillen tussen deze treien hetzelfde bleven, binnen toch wel degelijk de Huzemers die inrennen op het Grauwster, het onoverwinnelijke Grauwster Piepster scootje. En de Huzemers zielen gewoon brutaal mooi, sneller dan de Grauwsters. Ja, werkelijk. Want wie het in de eerste wedstrijd op Grauw, net Douwe Visser, die het toen duidelijk sneller ran als de orenskoetsjes en daar toch die wedstrijd eigenlijk won. Dat wie met name de rommere rakken. Dan wordt hij hier toch op snelheid misschien wat oertroefd. Toch Huzem. Verrassend. Pieter Meter van Akkerum had alle tijd om de concurrenties even rustig te bezien. Hij kan mooi, vrij, zielend zijn eigen koers kiezen. En zocht de hele vloot om hem voorbij komen. Nou ben ik benijd dat als ze de boeien alleen nog verloren, dat het dezelfde baan is, of dat er ik boeien uithellen binnen. Maar zoals het nou liekt, binnen alleen nog de boeien verloren. Maar daar komen we straks achter. En hier schurren we de rode vlagjes achter elkaar aan. Al kan ik me eens net voorstellen dat dat deze twee Chimoko binnen. Wat zijn Drachten, Langwar, de Snekerpan. De achterhoede van de vloot joert op de Langwarderwielen. Helemaal boppen in de mar. De Akkermers. Daar lijkt het nou toch wel een beetje meer wind te komen. De Akkermers houden hier aardig koers en snelheid. En ik hier staan de fokken voller dan voorin. Ja, een goed oren zielt. Er zal vast nog een... Zou er nog genoeg ruimte wezen om nog een hele route te zielen? Ja, ze zullen Griff nog even een beziekje, een goed cruiserekker in te lezen te wollen. Om toch nog wat spanning in de wedstrijd te creëren. Alhoewel dit grauwste scootje en de twaaien voor op een respectabele afstand van de rest van het veld en van elkaar lezen. En wat is er nog mogelijk voor Huzem? Als zij echt zo hard inrennen op Grauw, zou misschien het brons van Joert er nog wel in zitten kennen. Hier ek de loerte eruit. Het tuig weer over één kant. En je wordt goed op treintje, die loerte eruit. Je zorgt ik dat de jongen even een klap van de fok krijgt, maar hij weet dat dat ding er komt. En nou is dat met deze wien is dat goed te doen. Maar wienkracht 5. Dan moet er maar wat fouten wezen en dan kerst zo mooi die grote houten loert zo opbouwt slaan. Huzem op jacht. Nee, het scootje van Grauw. Leidt er prachtig in. Snijdt door het water heen. Ja, je straalt wel een stukje snelheid uit. Maar is het genoeg om echt dichter bij Grauw te komen? Grauw leidt toch nog wel een behoorlijk aantal skipslengtes voor. En het verschil is weer een lietsbietje oproen. Dus deze onderlinge verschillen van liekje een beetje hetzelfde te blijven.
Ja. Als je het zou bezorgen, dan haar in de voorhoeding al eerst de meeste scootjes haar positie wel zo'n beetje veilig gesteld, zal ik het. Overal behoorlijke gaten tussen. 1, 2, 3, 4, 5. Bij Akkerum voorlopig toch als beste. Maar de Finsters die consolideren prima dat tweede plak. En eigenlijk geldt het ook voor het derde plak van Grauw. Huzum daar weer achter. En de Zuidwesthoeken op 5. En het lijkt erop dat de organisatie toch nog meer stappen onderneemt. Want er worden nog meer tonnen versleept. De route wordt onpost. En dan zullen we graag even weten waar die tonnen dan heen de lijn wordt. Die komt meer naar huis daar. En hebben we het dan nog altijd over 5 ton? Of wordt er nou echt een tonne tussenuit hellen? Ja, er soorten maar deze wien gewoon 2 ton er tussenuit kennen. En het mooie lange cruiserijk waar ik het al eerder al hier zo erin kennen. Een trijhoeksbaan. Een trijhoeksbaan. Deze boten die staan in nauw contact met de startkotter. Waar ik de wiemjetten word en ik op het rubberbootje zelf. Omdat de wien op de wiel. En op de startkotter wordt nou het teken C nog altijd toont. Die baan C. Ja, dat zou de Noordbaan wezen. Het zou niet zeggen dat ze de ton een beetje opscoren, maar... Ja, maar zo ben ik op zich net verplicht om een orenbanenkaart van hoe we noemen te tonen. De skippers worden waarschijnlijk onroppen bij de tonnen hoe de nieuwe situatie is. Want ze zijn natuurlijk net altijd in de gelegenheid om bij de Kotterdel te varen in de wedstrijd. Dus toch middels een lietsboordje gewoon worden de skippers onroppen over de veroring van de baan. Ze kunnen nou haast in één lange slag de orenkant van de Mar bereiken. Werd in eerste instantie die tonne 2 dan leidt. Die leidt er nog altijd. Dat jouwt wel om dat de wienrichting behoorlijk verloren is. Het is ik zo, het langwaarde wiel had een knikje en ik trok dat knikje en ik trok de hege bregen. Is de wienhoeken op de Mar op de ene plak ken ik wel tientallen graden verschillen met de wienrichting verder op de Mar. Ik daar maar dan weer apart meten worden van hoe de wien staat. Dat ken je net van in je plak houden. De beide kaprenners. Witte scootje van Akkerum. Maar daarachter de Germen van Manen van het Jereveen. Voorlopig de nummers 1 en 2. Onbedriegen. En op de derde plak hebben we dan Grauw voor Huzum. Starum vijfde, de Lemmer op het zesde plak. Jenne Waan voorlopig. Zonde, Leeuwert 8, Njochen de hele mannen. 10 Drachten. En Boats 1 en Snits en Langwar die sluiten dan de riegen. Het lijkt erop dat Langwar van het tweede plak helemaal zakken is naar plakje nummer 3. Ja, en dat is natuurlijk wel een trieste zaak. Liekt het er zo mooi op. En hel je het er net uit op je thuiswetter. De achterijn van de vloot. En dit is de voorijn. De eerste fjouwer scootjes. Voor het lapje wennen onderen. En dan ben we dadelijk benijd hoe die ton nou correct verlijn binnen.
En dan zou je theoretisch als deze keer als lang waar snits voor hem had, dan zou hij altijd blieb wezen. Om te denken van zo, dan ken ik al maar de grote jongens mooi van. Maar lid nou snits ik op een 12e plakje zielen en achterin in het veld zitten. En dan ik totaal je meter op zit in deze wedstrijd. Nee, en Snits had al een 900 bieten steen als meeste resultaat. Dus die krijgt er hier een smakpunt bij. Wil de eerste fjouwer alweer om de tonnen binnen. En de verschillen daar haast al je precies een minuut achter elkaar zitten. En de Huzemers in dit rak toch wel weer een liedzontje op schoot binnen richting het grauwste scootje. Deze tonne wordt nou ronden terug Akkerum. En nou ben ik benijd dat onze track- en tracegegevens nog steeds kloppen. Mooi de boeien. Want ik zie hier de Akkerumers alweer om de tonnen komen. Ja, dit is al wat verhoren. Ik zie het nou inderdaad. De techniek van de meesten van de track en trace binnen ik mooi manmachtig ontsleutelen in hun apparatuur. En dat mooi wel eens neemt worden. Dat is een hele ploeg die zowel thuis als op de kotter zit om deze techniek al hier mogelijk te matchen. En de boei is alweer updaten. En daar zullen we inderdaad de Akkermers allemaal komen. Achtervolgen terug het grauwste scootje. Nou, eerst die van je nog even. Die zit er tussen. Excuus, de vingersters. Die eer even change. Ze zitten de hele dag al strak voorin. Dus Ik jette dat de gemiddelde leeftijd iets onder de 30 hier zie je het op het vingersterscootje. Toch bij de 24,7 exact te wezen. En voor zijn jonge ploeg is dat toch een geweldige prestatie. ja, knap werk. Akkerum. En ken dan de adviseur Tom Otte in de tweede week deze man niet rustig houden en uit de feesttent te horen. Nou ja, Pieter Meter had zelf al jongen dat ze er dit hier alles aan doen zullen om wat te matigen. Ze realiseren hun zelf de situatie. Ze hebben ambitie genoeg om nog eens een keer die laatste stap echt te zetten. En dat zal misschien echt wel matten, willen jullie echt serieus titelkandidaat wezen, hè? Ja, en ze staan er prachtig voor in het kampioenschap. Dus waarom net? Ja, dan leidt je het nog altijd een kruisrakje in, want Akkerum is alweer oer stag gegaan. Boppenhem leidt een tonne. Weet ze dan waarschijnlijk op onmatten. Dan is tonne traaien waarschijnlijk een eind versleept. We hebben net het hele oerzicht door het veld vanuit deze positie, maar ik vermoed dat het een traaie hoek worden is, zoals ik zeg hoe ze nou de ton erin lezen hebben. Een traaie hoek betekent traaie boeien in het veld en net geen 4 meer. Dan zullen we toch, ondanks de baggerij van de laatste jaren en het zon dat al hier op de rotonde of het nije klaarblijft van Jouwerkom is, dat het hier nog heel net zo jip is. Het zwut zit er maar een puntje in.
Dus we nou terugkrijgen dat er toch nog altijd 5 tonnen lezen. En dan is het misschien ook toch onderste tonnen treien die gewoon een eind van lijn is. Kwart kruisrakje, maar dat wat meer in de wien op lijn is. En dan zie ik ook nog dadelijk achterkomen, want dat zo betekent dat ze dadelijk weer op uw station komen. Naar tonnen 5. Het rent ik al 10, 11 fjouwen. Dan zal de commissie wel even uitrekenen hoeveel tijd hebben ze nodig voor een hele route. En hoe laat ben dan de achtersten ongeveer binnen. Dus we zullen de komende minuten ook de startkotter en Libici in de gaten houden. Dan zou dit tonnen fjouwer worden moeten. Zo Pieter Meter dadelijk naar onderen gaan, dan zielt er op uw zoon. Laten we dat ook eens even nemen. Wij hebben een aantal cameramensen in de baan. Vince, René en Thomas. En we hebben zelfs nog een camera op het radiobordje bij Martin. Ja, maar die mensen krijgen wij de beelden die jou thuis exjoggen. Zo goed mogelijk binnen verzamelen. En ontnota leveren die mensen prachtig vakwerk. Het is wel eens moeilijk om overal te komen. We zitten wel eens 4 aan. Wiels we hier al joggen dat de startkorter al actie onderneemt. Dat zou het te kennen dat ze misschien een plakje ziekje voor een mogelijke finishlijn, hè? Ja, dit rent online. Er zit denk ik net zo volle meer in de wedstrijd. In de eerste instantie, tenminste voor de nummers 1 en 2 rijden fjouwer. En de tijd is ik om. Dus ze zullen hun positie ergens bij de Langwaarder wiel voor het dorp Langwaard innemen. De Lemmer en Jennewoord. Joert in de middenmoord. Onderwijs naar die onderste tonnen. Die kunnen dadelijk het cruiserakje weer indraaien. En dan had alleen maar de Joert toch de keer bij Heinekent. Want het zagen natuurlijk een minuut in het begin. Helemaal achterom. Maar een strafrondje. En wij zijn heel nieuwsgierig hoe het nou correct in was zit. Maar dat protest. Dat protestvlagje van de Ljouwert. Had dat nou zien de Lemmer weer. Want dan is het voor hun nog even spannend. Jereveen. Ik die naar het Roemerak. En helemaal achterom Langwaar. Achter de snekerpan, achter wat zijn. Krijgt daarvoor nog drachten. Dat is de achtereind van de vloer. Joert op Langwaar. Ja, de hele mannen had toch wat terreinprijs, jongens. Zal ik het op Jennewoord en op Ljouwert. Ja. En Huzum lijkt hier haast op een kont van Grauw. Dit is spectaculair. De Huzemers volop in de aanval op dat snelle piepsterskoetsje van de Grauwsters. Dit Wierderse krijgt nog een 8 skipslengtes, nog een skipslengte erachter. Ze hebben het nou al in het zicht en ik schat ongeveer een 2 skipslengten in. Ja, doch de Huzemers je dan nog een aanval op de Grauwsters en op een podiumplak. Huzum op het podium. 1, 2, bin een liedje wel verzaaien, maar het derde plakje, dat zou wat wezen. Nou, ze kunnen hier zelf in elk geval een beste boost van mij nemen. Want dit jouwt het zelfvertrouwen natuurlijk een hele oppepper. Wat je er zat tussen zielen kennen in die voorrijn. Dan weet je van jongens, het zit goed met uw skip, maar ook met uw bemanning. We hadden spul erbij. Verrassend.
En bij deze laatste boeironding zeggen we dat er geen verschoningen meer in zitten. Op het eerste plak Akrum, 2 het Veen, 3 Grauw, 4 Huzum, 5 Starum, 6 Lemmer, 7 Jennewoord, 8 Ljouwert en 9 de hele mannen. Maar dit is het duel op dit start om het derde plak. Grauw nou nog treden, Huzum in de achtervolging. Rent beetje in op de Grauwsters. En die zitten dan weer achter de Gerben van Maan van het Jereveen. En die zit op eerbiedige afstand van de koprenner. En dat is Pieter Meter van Akrum. En die had wel een veilig godsjeslijn, zal ik het. Maar ja, dat doe ik eigenlijk ook niet meer hut op te zeggen, want dat hebben we vaker zien, hoor. Maar voorlopig leidt Pieter roem voor. En is er dan nog tijd genoeg voor de Huzumers om de aanval op de Grauwsters te iepening? Want in rennen is in, maar voorbij zielen, ja, dan moet er nog wat meer gebeuren. Wat zou nou de tactiek van Huzum het beste wijzen kennen? Aan welke kant moet ze nou Boppe Grauw lezen hier? Ja, dat is heel moeilijk te zeggen, want de Wien is, skift het de hele tijd wat. En ja, dan moet je een beetje het geluk hebben dat je dat mooi hebt. En ja, er is eens maar één slag mogelijk naar die bovenste tonnen. En gewoon achter elkaar omzielen komt ze elkaar nooit voorbij. Dus ja, dat is de vraag dat er nog een mogelijkheid is om die aanval te iepening. En het godsje is natuurlijk wel wat groter achter Huzum. Maar ja, een vierde plak, ze ik wil blij me wijzen. Concentratie op het voordek. De loerte die moet er goed in staan. De vak moet vol zield worden. Om zo vol mogelijk profijt te hebben van die roemenwin. Actie. Komt een tonne in de buurt. De loerte moet eruit. Die hele scoort die moet weer binnen worden. Je willen er geen knopen in hebben. Niks mee in het tiers. Het moet mij beleid. Het is al trainbaar. Maar deze man had het knap in de macht. Vak oer naar de andere kant. En daar gaat het scootje weg. Sietse Brouwer. Met die jonge ploeg. Daar is de tonne. En dat is tonne nummer 5. En dan gaan we dus op naar dat kruisrakje. En neem ik aan dat dit de laatste route wordt. Hier zit nog wel wat verschil hè, tussen Jereveen en Grauw. Ja, dit gaat het bleef elke keer een beetje hetzelfde. Wils Akrum nou toch wel wat voortroen is op de Veensters. Die hebben toch een lietse 2 minuten voorsprong. Dus dat zullen ze mooi normale omstandigheden net meer voetje aan. En de Grauwsters, ja, die gaat tussen het Veen en Grauw wordt ik een liets beetje groter. Maar ja, dat krijg ik als je achterom schermatte en je belaagd wordt door deze ploeg van Huzum. Johannes Meter docht zijn best. Bloed wel in de buurt van Grauw, maar ik heb net de indruk dat hij nou een heel soort weer inran is in dit stukje. En de startkotter, wat doet die? Die ziet het natuurlijk een plakje, het mooist mogelijke plakje, om straks een finish erin te lezen. Zodat het echt voor het publiek hier op een wal mooi te zien is. Hij is nog in beweging, is dus nog aan het ziekje. En wordt het dan een Inewiese start. Dus dat betekent nog een lietskruisrakje terug de finishlijn heen. Of gaan ze gewoon bij een ton lezen. En is het correct als juster een
hele winse start. Finish. De achterijn. Bent daar dan nog verschoningen? Wat zijn nog altijd voor de Snekerpan en Langwar. Ja, hoe sneu het ook is. Op het tredje in de plak op eigen wetter. Jenne Woord en de hele mannen die wrakselen nog een beetje. Daar zou misschien nog een positiewisseling plak vinden kunnen. Maar Ljouwert is daar toch wat bij wijs hield. Ljouwert die kan echt wel even een goed resultaat broeken, hè. Die bent ziende West, 12e West en 13e. Staan in het voorlopige klassement 1 naar laatste, 22 punten, 1 minder maar als Langwar. Die kunnen echt wel eens even een goed resultaat broeken. Nou, dan zou dit hun beste resultaat tot nota worden. En wat doen ze mooi het protest? Besluiten je als debutant maar te zeggen van nou, ik liet het maar wat om me heen gaan. Of ben je gewoon principieel en zeggen overtreding, wij zetten terug tot in de protestkamer. Ja, de Lemsters. Die zullen daar toch nog wel een beetje over inzetten misschien. Altijd tenminste protestie en harden is, maar dat had er alles schijn van. Want voor deze man zou het grote consequenties herkennen. Ze werden in elk geval schuldbewust als draaien het strafrondje. Maar dat wil net zeggen dat Ljouwert over het strikt. Als het maar even in de gaten houden als ze finishen mee of zonder protestvlaggen. De hele mannen glied het mooi terug het wetter. Lichte voorsprong. Echt de hele mannen met een protestvlaggen. En die is dan toch het Jennewoordste scootje weer voorbij. Zit je nog dicht op elkaar. En ik Daarachter zien we echt de startkotter. En Willem Zwaga met het Ljouwerter scootje op een voor hem ontnota beste positie. Zo'n de plak. Grauw alweer aan de boppenkant van de mar. Die maakt het een lange slag naar tonne 2. Helemaal op naar de Bregen. Hij maakt eerst nog even tonne 1 ronde. Maar daarvoor leidt er keurig op koers. En wat doet de startkotter? Die vaart er al. Zou die dan helemaal aan de andere kant van de mar plakziekje? Dan zit er een eind bij het publiek bij. ja, het is maar correct wat voor tijd er nog is. Maar nee, hij zit net, ja, zit 4 van het publiek, tenminste hieronder bij Dwarpwaai. Maar daarboven loopt ik nog gans publiek. En naar mijn idee hadden ze de gele boertjes, de markering van de lijn weer achter de boordjes lezen mooi, het publiek lezen mooi. Een beetje op hetzelfde plak houden. Als het oriëren wil de baan en de boeien er lang net onttak komen. Dus is het voor die mensen volle moeilijker te zien. Of tenminste is het veel volle verder van hun ogen. Dat voorheen. En dat hier net als mij dan wel wat dichter op kennen. Om het voor het publiek wat aantrekkelijker te maken. 4 scootjes op een regen. Alle keer op dezelfde tonnen aan. Waar had je de meeste gang? Waar had de mooiste uitgangspositie? Het lijkt dat Jennewaard hier het binnenste skip is. Dat de Snekerpan kiest voor de snelheid. En hoopt het bij gang om die tonnen heen te steken.
In de hoop om daar misschien nog een plekje te veroveren. Nou, de Snekerpan had hier gewoon helemaal weinig te vertellen. Hij moet rond die aan Jennewoord, Drachtenwoord zijn. En aansluiten om deze boei heen. Ja, werkzaamheden in de top bij de Gaffelbek van Grauw. Zou daar misschien nog wat onder Raban sleutelen worden. Liek het erop. Kan wezen dat Douwe Visser van Grauw zei van goh, ik wil het er een beetje strakker gaan of juist wat losser. Ja, maar ja, hij denkt misschien ik, hoe kan het dat die Huzemus u zo snel achterop komen? Is hier nog wat mis? En is deze man dan gewoon omheen geklom bij de Raban? Nee, hij hing door een val. En in die val kroept er wat omheen om die Raban nog wat strakker te krijgen. Ja, maar net al de volle last van Hechtenvrees aan, hè? Nee, dit is even een beetje moeilijke positie, maar hij stropt hem wat strakker. Ja. Krijgt wat instructies van onder waarschijnlijk. Ja, ze kennen voortzien wat het doet. En dan maar hoop je dat het effect sorteert. Want het zijn soms maar hele lietse eindjes die toch een wereld van verschil meidje kennen, hè? Op het tuig. Ja, dat is... het kan heel soort verschil maken, maar het zit ik soms wel eens wat tussen de eren. Dat je denkt van ja, het rint net nou. We moeten maar wat doen. Nou, waarschijnlijk zit het daar. Dan maar we daar maar even heen. Maar trim is uitermate belangrijk. Satesien had er nou toch wel wat ruimte om nog wat te sleutelen. Huizem een beetje verder erachter. Allereerst optisch. Er zit nou wat verschil in hechten. Maar dit is een hartst bezield rak, dus Ja. zo goed. De koers is wat minder belangrijk. De startkotter nog altijd in beweging. Had nog even de tijd. Maar voor het laatste rak, voordat de skipper met het laatste rak inging, mat duidelijk wijzen voor de skippers dat het finishing is. Daar wordt al van mij tonsjes die mij een finishlijn mogelijkerwijs te krijgen. Ha? Dus daar gewoon kunnen we ons toch opmeidje voor een eindsituatie hier op Langwaar. Niels de Wien, wat mooie stemluid bleef naar Van der Moon. Ietsje stabieler. Voorlopig wappert er nog altijd een rode protestvlaggen in het wand van het Ljouwerterskoetje. En als dat zo blijft, zullen we sprake wijzen van een voorlopige uitslag. Dat zal voor de top 3 net volle uitmeidje, maar daar echter mogelijkerwijs wel. Ja, daar is Pieter Meter alweer met zijn Akkermers koetsje. Die kan weer onderwijs naar de 3e tonne.
Tonne 2 krijgt weer ronden. Dan zit er mogelijk nogal iets kruisrakje in. En het zou me niks verbazen als dan na tonne 4 en na tonne 5 er een finish in leidt. Ze zijn hem al druk aan het uitzetten. Dat rak is nou echt leeg, dus dat kan nou echt. En dan zou de finish ongeveer op het plak komen weer van de molenstart weer, hè? Ja, nou ietsje heger. Ietsje maar heger, ja. net zo 4 voet. Nou wordt er eerst nog even een boei versleept. Om de finish toch wat meer in de wind te krijgen. Dus we hebben nog een wijziging in de baan. Vlak voordat er naar de finish gegaan wordt. En dan moet ik wel even opzitten. Want de akkermers ben al onderwijs. Nou, dit rak. Die wacht je net. Die had er gewoon erin. En die genieten weer ten volle. En waren ze juist nog in de lurenlijn terug de snekerpan. En als we dan nou sjuggen, en als ze zelf ook gaan sjuggen, sjuggen ze nou gewoon haast de snitsers voor hun varen. En dan net in hetzelfde rak, maar nog 2 boeierondingen achter hun. Opmerkelijk, groot verschil. Ja. Ja, hier gaat de onderste tonnen, onder tonne 5. Die wordt naar onderen gebracht. En dan denk ik dat ze daar aanst omheen matten, opkruisen, een eindje en dan toch een finish in de wien op, ga ik het vermoeden. Ja, het zal een Inewiese finish worden, denk ik. Jereveen en Grauw. Jereveen al druk in de manoeuvre om het kruisrakje op te pakken. Grauw nog in het roemerak. En daarachter Huzum. Het verrassende Huzum van Johannes Meter. Wat je dan ook je moet zien. Beste prestatie Delzet in dit SKS kampioenschap. Want nota een zonde, een 8e en een 9e stekje. Nou, dat vierde plakje, dat zou dan prima wezen. En had dan het oorstropje van het Grutzeil toch krijgt. Dat denk je best wat de bemanning van Grauw-Nedig hier. Want we sjuggen ze wat inrennen op het Veersterskoetsje en uitrennen op het Huzemerskoetsje. Al zitten tussen beide skippen nog een behoorlijk eind. Nou, de snekerpan toch een beetje op schoot, want hij is nou wat zijn in elk geval voorbij. En ik de dragsters gaan ze in deze slag te pakken. Maar de versnelling voor de snekerpan zal te let komen in deze wedstrijd om nog wat in het klassement te beschutten. Drachten dan nou op het ene laatste plak, want hierachter zou lang waar dan nog zullen matten. Ja, de Huzemers, mooi als vierde om de tonnen. Nog voor de Zuidwesthoek op nummer 5 en daarachter zorgen we het Lemsterskoetsje op nummer 6. En die hoop je dat ze die 6 ook noteren met je. En dat ze geen protest onder kon krijgen. En dan kunnen we toch stellen dat we hier een mooie zielmedje te pakken gaan. Qua waar. Ja, zeker qua waar, qua baan en de omstandigheden. Maar wat gebeurt hier? De Veersters, oerstag, maar wat
wat traag. En draaien ze nou weer om. Wat is er mooi het veen aan de hand? Een liets tussenslagje. Ja, de grauwste zitten ze boven op de kont. Ja, tactisch betocht. Maar ze beginnen er gewoon doorheen. Wat doet het veen hier? Ongelooflijk. San stabiele tweede plak. De hele wedstrijd in handen houden. En in het laatste rakje is die voorsprong helemaal voort. Ze mat hem op een of andere manier even min kregen haar. Ze woerden hoe stag. Zeggen dat de wind draaide weer om en dan bleef je secondenlang in die wind zitten. En toen zeggen ze in één keer de grauwste zoon kom. En toen wie het te let. Dit is toch wel een opmerkelijke situatie, hè? Dit weer toch wel even een foutje van, want ze hielden gewoon de hele lange slag gewoon allemaal kennen. Precies zoals het voorbeeld dat voor hen vaarde de Akkermers dierden. Ja, en dan lees je op een derde plak. En waar is Huzum dan? Want die zit er ik net zo vier achter. Daar is Huzum onder grauw, maar die moet nog naar de tonnen. Ja. En daar pas binnen de vensters. En ben ze dan nou de 4 trossielt? Wat is er mooi? Ja, het want veen aan de gang, want Huzum gaat al overstag en kan die de tonnen dan al berinnen. Dit is toch een bijzondere situatie, hè? Dit is toch een miscalculatie van het vensterskoetsje. Wat zo mooi op het tweede plak lei. En hier in één klap 2 scootjes voorbij gaan letten mat. Grauw en Huzum passeren het vensterskoetsje. En Sietse Brouwer zakkert naar het 4e plak. En is dit dan toch wat de onervarenheid van de skipper? Ja, dat kan ik net kwijt aannemen. Maar jongen, hij zielde er zo mooi terug. De hele wedstrijd, niks aan de hand. Ja, want ze maakt een bakboord ronde onder de boei eerst nog terug voor de Huzumers. En daar zit er al gelijk 2 schipslengten tussen. Is hier nog wat verloren in dit deel van het traject met Ton? Dat er dat misschien onder Holles jongen had? Ja, nou, ik ken de positie van de Tonsa net zo eens verschil, maar het leek het tactisch net zo'n moeilijke slag te wezen. Een hele lange slag hoe bakboord naar Boppeta. En dan hoe stuurboord dit slagje maatje. Maar ze wouden een tussenslag maatje. Ze kwam er heel wel achter dat het net goed wie het draaien weer om. Ja, en als je dan 2 keer draaien, dan lees je stil. En vleende de Sammer 2 scootjes hoe je heen. En daar is ik al het Zuidwesthoekerscootje. Zouden wij dan dat de top Fjouwer aardig gebeiteld ziet. In het allerlaatste rakje zullen we dan in één keer toch een hele spanning waarom komen in de top van het klassement. Ja, Akkeram had er geen last van. Die leidt 4 vrij voor. Die gaat hier echt on op de winst in Langwar. Wat daarachter is Grauw in 1, de nummer 2 man. Is Huzum, de nummer 3, hè? Toch nog. En voorlopig het vensterskoetje. De nummer 4. Naar de hele midje op het tweede plaklijn te gaan. In 1 keer 2 plakken kwijt. En laat er al een finish zien. Die vlagen die moet er nou dan wel inhingen, want de Akkermers komen op het ton aan. En ik had de kotter in het zicht, maar het is nog een heel lang voort. Maar je zouden zeggen dat het nou finishen wordt zo. Misschien kunnen we de kotter even wat dichter naar je staan loeken. En er hing het nog geen vlagen in. Nee, hij hing het er nog net. Dat betekent dat we nog een volledige ronde zullen. Nou. En
willen we al een beetje een voorschot ontnemen op de Huzemers. Hoe mooi dat dan wezen zou als het grauw nog pakken zouden om een derde plakje te komen. En hun uiteindelijke debuut naar jaren. En nou Jerken een toeter precies bij de boei. Precies reglementair. Precies op het moment dat de Akkermers bij om de tonnen heen draaien. Wordt de finishvlagen heesen. En ben we nou onderwijs naar de finish. Ja, het kind dus op het laatste moment nog. En dan wiet dit scootje van Akkerum van wij moeten nog even opkruisen. En dan kunnen wij een fantastische oerwinning bijschreeuwen. De tweede oerwinning al van dit seizoen. Juster een tweede plakje. Juster eerste. Nou weer een eerste plak. Ja, die doen hele goede zaken voor het klassement. Pieter Meter van Akkerum. Ja, ze weet het. Tuurlijk. Ze kunnen alvast juichen. Sander Meter, het broerke, klapt al in zijn hand en Pieter de voest omheeg. Maar ja, onze versissingen maar we wat voorzichtig mee wezen. Al zo'n je het nou haast net eens met deze. Ken dat het misging ken, maar wat een verrassing en toch elke keer weer. Nog een keer Troddewien. Even het schip op goede koers lezen. En dan die finishlijn op zikje. Ze binnen er haast. Pieter Meter. Mij Akkerum. En daar is de knal. De tweede oerwinning voor Pieter Meter en Akkerum. Zij winnen op Langwaar met een groot verschil. Roem voor Grauw en roem voor Huzum. Pieter Meter is dus de grootste koprenner van de SKS in 2017. En hij shut natuurlijk mooi niet het achterom. Want elke wedstrijd shut er wel dat er een favoriet van hem minder zielt dan de rest. En wat zullen we hier gebeuren? Ja, Heerenveen moet er nog om denken, want daar is het scootje van de Zuidwesthoek in. En hoe het Drieltine voor? Het is Lodewijk, het scootje van Huzum, mag ik zeggen, van Johannes Meter. Wat nog altijd dat derde plakje in handen had. Heerenveen daartussen. Maar hoe het draait de Zuidwesthoeken? Kan die nog een bedreiging worden voor Heerenveen? Ja, en zeggen we dat ze straks tactisch even een flater maken. Ze lezen nou als binnenste schip het budget dat ze als eerste om de tonnen heen draaien maaien. En wij gaan even naar de winnaar van de Joert, naar Pieter Meter. Kijk, maar ik wacht je even met het interview, want we zijn dag heel druk ontzielen en eerst met dat grutzaal met even naar onderen. Dus daar wacht je op. We sturen noodscootje riocht in de wien op en dan kan het grutzaal naar onderen komen. Maar er al een keer even goed op denken dat het net op is klapt, want dan sjuggen we niks meer en dan komt er wat naar beneden. Nou is het grutzaal del en kunnen we even rustiger zielen, want we zielen nu alleen nog op een vak. En nou Pieter, ik pak die eerst even beet, ik jou die dik tuut. Nou geweldig. Wat fantastisch, hem westzielt en wat weer dit een mooie wedstrijd. Wat leidt er een mooie route. Ja, vooral met deze windskifting en de richting. Ja, ik vond dat de commissie dat geweldig oppakt heeft. Meer ruimte hebben we niet. En ik heb volgens mij niet eerder zulke wind gehad hier op Langweer. Het is 5 ton. Ik zal tegen de man er al wel een bootje voorvaren welke ton we het eerste pakken moeten. Maar daar is toch de gekheid. Nee, geweldig. Nee, mooie schilderij en geweldige prestatie van de jongens en met Jan. Ja, geweldig. Weer top, hè. Glunders Helmdal, vertel eens, hoe ging dat maar de start bij je? Ja, dat wie een gat zit, een hectiek en die wind die skifte voor de stad. Eerst lag er helemaal ideaal beneden op een pin, onderaan. Daarna was je ideaal boven. Ik zei, nou weet ik dat meer. Dus wij kozen voor de bovenpositie en hij pakte perfect mooi op, jongen. En gangen ze alles en wegwezen. Nou ja, dan komt de eerste bij het ontje weer. En dan... Hij is defensief zielt, eerst op Heerenveen en letter op Grauw. Nou, op Heerenveen begin wel even. Ik zei even in de gaten houden wat die man doen. Maar hij kon iets hoger dan mij, dus ik kon niet echt verdedigen. Maar wel dezelfde slagen. Als hij draait, gewoon even meegaan. Maar op laatst was het klaar. Toen zei ik al, dus ik ging gevaar maar in. En ik vond het een beetje jammer dat hij een klapje maakte. Kijk, voor mij de tweede ronde moest hij een extra slagje maken. En daar verloor hij wat afstand bij Grauw mee. En ja, ik denk, nou ja, mooi niet. Hij geeft me wat extra ruimte. Maar ja, Grauw is ook een concurrent, dus die moet ook tegenhouden natuurlijk. Hè?
Vorig jaar deden ze het ook heel best de eerste weken en daarna wie het mis. Ja. Nou moest de kapper bijhouden. Ja, maar ja, het is, elk jaar is anders en elk jaar heeft omstandigheden. En ja, we zijn natuurlijk hartstikke gebrand en we zijn fanatiek, goed voorseizoen gedraaid. Ja, en dan morgen is de kentering. Dus als we morgen slecht spelen, dan is het aan de hand. Dan zit er een rustige vloek op. Dus ik neem aan dat wij morgen mooi scherp aan de stad verschijnen. En ik hoop dat wij morgen weer goede zaken doen. Ja, komt dat net omdat je hem vaak in Langwaar even niet waars, Joggen? Ja, het zal niet een geheim wezen. We zijn ook goede stappers. Laten we nou eerlijk wezen. Maar de man bent serieus en wij doen het voor het kampioenschap. Maar een glasje bier is ook ontzettend lekker. En we hebben het dorp ook een klein beetje steunen, want we komen hier maar 1 keer per jaar. Dus de middenstand moet een beetje helpen. Hè? Oké, op nij 0,9 punten voor Pieter Meter van het Akkermes Koetsje. Ja, prachtig resultaat van zelfs voor die man van Akkerum. Maar daarachter, Grauw, naar positie nummer 2. En de Zuidwesthoeken, die beziekt nog wat met Heerenveen. Scott wat we jaren is voor Huzum. Want Huzum, die pakt hier heel netjes derde plak. Boven verwachting van Johannes Meter. Hun beste resultaat van dit seizoen. En Heerenveen en de Zuidwesthoeken, die strijden nou om positie 4. Het lijkt erop dat het vensterskoetsje een beetje heger zit. Dichter bij de startlijnen is, bij de finishlijnen mag ik zeggen. En dat de Zuidwesthoeken belies jamat in dit laatste eindje. Ze kwamen nog heel dichtbij. Maar ja, hoe zal de stemming hier aan boord wezen? Bij Sietse Brouwer. Zij hier het zilver in hand. En in het laatste kruisrakje verspillen ze nog 2 posities. Ja. Worden 4e. En Westhoeken pakt het 4e plak. Ja, hier binnen de hand net omheen. Dit zal nog even evalueerd worden, Matte. Natuurlijk, 4e plakje. Als het prachtig, maar als het zo lang, zo mooi, de hele wedstrijd, zo rom op de 2e plak lijst, dan zal dit toch wel een deceptie wezen voor de man. En daar, de Zuidwesthoek, het Scott. Ik een prachtig resultaat. Een 5e plakje voor de man uit Starum. En dan binnen we straks benijd naar hoeveel protestvlagjes er nog over de finish komen. Want de Lemmer, die zal dadelijk als nummer 6 beziekje te finishen. Die moet even wachten wat het scootje van Ljouwer docht. De Lemmer ontjoert de nummer 2 in het klassement. Die zielt er dan joert 6 punten bij. Dat is dan hun meeste trek. Dus dan komen er 4 punten bij. Daarmee zullen ze op nummer 3 komen in de tussen staan. Maar wat doet Ljouwert? Hier is Ljouwert. En het vlagje hing het dan natuurlijk aan de andere kant in het wand. Toen had er net vierde dat de Staremers van een ziende plak aan binnen. Die had je dus met dat grote skip, de oude hoop op welvaart, toch een prachtige prestatiedeel zetten. En achter de Zuidwesthoeken is ik binnenkwam het Lemsterscootje. Een rondje draait en toch op een 6e plak. Ik hij mooi oezien. Ziel familie tegen tevreden werden. Het zou nou haast in beeld komen, Matte. Nee, daar hing het net meer een protestvlagge. Dat kon wel eens heel gunstig wezen voor het Lemsterscootje. Maar dat nemen we on. Dat mooi we straks even naar Willem Zwaar vregen. En ik, de Ljouwerters, die nou op wij nooit de finish.
En hier zit toch een heel groot gat tussen hier. De eerste 6 en nou noem maar zo aan. Even een klap omheeg. Even opkruisen naar die finishlijn. En dan wordt dit ook voor Willem Swaga in dit kampioenschap ontnota. Zijn beste resultaat. Nee, een 10, een 12 en een 13. Nou dus een zoon noteren. Waar wit ik hier een beetje de ommekeer in het kampioenschap. Misschien gaan ze het schip nou toch een beetje meer uitvoeren. Want laten we net vergeten. Na je ploeg, na je skipper erop. Dat moet altijd even wennen. Nummer zo'n voor Ljouwerts. En hier komen dan de laagste schipmoen. Snitserpan. Nou, ik het Jennewaster scootje voorbij. Het hele mandje. Drachten. En is dan lang waar daar we tussen kropen. Of binnen de Waardsinders. Dat zullen de Waardsinders wezen. Ja, want daarachter sjuggen we de Zwan. En toch bijzonder dat het Douwe-visser dan in het laatste rak nog wel slaget. Wat hem een aantal boeirondingen net slag is om een aantal skippen voorbij te varen. Nou weet de snekerpan de keer toch nog wat te beheinen. Maar goed. Ze hier al een 9 steen. Dan zal er nou een 8 bij komen. Ja, een van die beiden zal aanstaan mij tellen. Ja. En is er hier dan nog wat mogelijk op dat hele lietse stikje naar de finish daar. We sjuggen de pan, de kop rucht omheen steken. Ja, want Jennewaard wordt maar ter onderdoeken. En daar valt dus een gatje. En dat gatje, daar wil het hele mandje wel in. Die komt dus nou heger uit. Maar die komt dan weer in de smarge wind van Snits te lezen. Ken de hele mannen de Jennewaasters opsluiten? Of gaan ze daar te min gong voor? Ja, Gerard Pietersma beziekt even zelfs onder zielen. En als hem dat slaget en hij kent het klap omheen meidje, dan is hij spekkeper. Toch nog verrassende finish gedeelte, want hier is natuurlijk maar een heel beetje ruimte. Maar dat is dan toch ik wil weer even een beetje een stuurfoutje van de Snitsers. Je kennen ze er wel achter dwingen, maar als de Jennewaardsters nou volle mee gang gaan, jij laat er wel boppen, maar als straks de skippen draaien, hoe komt het dan? En ze matten nog een slag naar de Kotterta. Douwe-visser kan natuurlijk wel Safir mogelijk terugvaren als je wil. En dan draait er de boeg weer voor de Jennewaardsters. Maar we zijn benieuwd wat eruit komt. Er wordt draait. En dan lijkt het er toch op dat Douwe-visser geluk had dat hij Jennewaard van hem aanhouden kan. Die lijkt je wat stil te vallen. Ja. Maar wat doet de hele man hier, hè? Want dat die nou omheen kruist en die kan hut naar die lineta. Oer bakboord, dan matten de Jennewaardsters ik nog rond de matje voor de hele mannen. Maar de Snitsers zijn wel safe, die zijn op de lijn. En het lijkt dat ik Jennewaard genoeg ruimte had om voor de hele mannen deel te kruisen. Ze kennen me rug in de wind gooien, maar dat doet de hele mannen ik. Die ben ik op een lijn. Het is als... Ja, ik Jern Scott. Ik neem aan dat het voor de Jennewaardsters is. Maar hier vinden ze gewoon een heel soort skippen tegelijk hier.
Ik drachten en woord zijn, maar de Scott op Scott wezen. We zorgen toch dat Jennewoord volgens de track and trace eerder de lijn is dan de hele mannen. Dus Jochen Jennewoord, 10 hele mannen. Alwe drachten die en Tolwe woord zijn. Nog net hoe de finish, maar kunnen we alvast noteren. Jaap Zwaga, mooi Langwaar op een tredje plak. En dan zit het erop, hier op Langwaar. Morgen zal de hele vloot verhoezen naar Eelahuizen voor wedstrijd nummer 6 van de SKS. Willen wij nog even wachten op zowel de einduitslag, de totale uitslag, als op het Langwaardersgoedje. Maar die is ondertussen in ik finished. Trek je een hele minuut letter als de nummeringen. Wacht je wij nog even op de totaaluitslag van de zielerij op Langwaar.